gaat helemaal de finishstreep bij. Hier is een gaatje, daar staat ik al iets. Kom maar. Bijna. Nee, nog iets stukje. Ja, dat is een mooie broek, Elisa. Hij mag met die wijven lopen. Nee, ik ken het echt niet. Ik ben ijsnet. Kom maar, heen en rechts springen. Dat is het gym. Goed zo. Zo. Ik word mooi, hè? Ik word nee, echt? Ah, dat is koud! Ja, lekker. Ze gaan er net te zitten. Ze gaan er op stien en alles zetten. Goed zitten leren. Ja, maar dat gaat. Ja, ze moeten het zien. Dan is het. Ze gaan er gewoon te de baan. Ja, die is weg, hè? Verende! Ik vond hem helemaal goed. Super. Elina!